Ik sta hier bij een vlierstruik te herkennen aan zijn prachtige, ja, bijna zwarte bessen. En je wil niet weten hoe belangrijk zo'n struik voor de vogels is. Zelfs voor vogels die normaal gesproken alleen maar insecten eten. Ik was op vakantie in Frankrijk en dan zat ik 's ochtends voor de tent. En ik had uitzicht op een vlierstruik. En de zwartkoppen vlogen af en aan. Vrouwtjes zwartkoppen te herkennen aan hun bruine pet. Af en toe een mannetje te herkennen aan zijn zwarte pet. Natuurlijk ook de nodige merels. Zelfs een merel met wat witte vlekken op zijn kop. Vond ik wel bijzonder. Een afwijkend verenkleed. En zelfs een keer een tuinfluiter. Had ik nog nooit zo goed gezien, die tuinfluiter. Dus ze komen allemaal af op die bessen. Die bassen vol met voedingsstoffen zitten. En vitamines en mineralen. En antioxidanten. Dus die vogels, die hebben er alle baat bij om ze even lekker van die bessen te snoepen. Om zich helemaal op te vetten met die energie die erin zit. Zodat ze strakjes naar het zuiden kunnen trekken. Of, wanneer ze hier blijven, de winter kunnen doorkomen. Een vlier dus. Heb je een grote tuin, plant dan eens een vlier in je tuin. En je zult zien hoeveel vogels je daarmee in je tuin lokt.